Zeg, Mieke, sinds afgelopen zomer al druk mee met Luc bezig. En nu is het duet eindelijk uit, hè? Ja, ik ben blij in Nederland en in België. En hij scoort in beide landen. Vooral Nederland en daar ben ik heel blij mee. En ik vind het zo'n vrolijk hoesje wat erbij zit. Leuk hè, met die ballonnen en die clowns. Dat is van het clipje. Het clipje wat we gemaakt hebben bij ons in de buurt. En ja, het is heel gezellig, ja. Hoe gaat het met Mieke zelf dan? Heel goed. We hebben plannen rond... ik ben begin volgend jaar 40 jaar bezig. En daar willen we echt wel iets heel moois rond gaan doen. En ja, we hebben heel veel ideeën wat we willen uitwerken in de komende 1,5 jaar. Dus we gaan zeker niet stilzitten. En er moet heel gauw hierna, na het duet, moet er weer een solo-single komen. Hè. We hebben een stuk of 8 clips hebben we klaar. Dus als we er nog 4 hebben, dan hebben we eigenlijk weer een nieuwe DVD. Dus daar bouwen we heel stilaan aan. Dus maar net als die met die clowntjes nu en met Luc. We bouwen elke keer als we een single hebben, dan hebben we een nieuwe DVD, maken we dan wel. Of een nieuwe clip maken we. En dan hebben we toch op een jaartje of 2 hebben we toch weer een nieuwe DVD klaar. Zitten er nieuwe singles aan te komen? We hebben 1 nieuw nummer hebben we opgenomen, wat ik heel mooi vind. Ik weet niet of dat een nieuwe single wordt. In ieder geval, we hebben nog heel veel dingen wat we aan het doen zijn voor de komende 1,5 jaar. En in die 1,5 jaar moet er ook 2 albums komen. Eentje daarvan is helemaal splinternieuw. En de andere gaat toch wel een werk worden van de voorbije 40 jaar met wat nieuwe dingen erbij. Wat ik zelf een liedje vind, wat ik heel leuk vind om te zingen. En heeft ook top 40 gehaald. Dat komt weer terug bij mij. Dat is de Ne partez pas sans moi van Céline Dion. Waar het Songfestival mee heeft gewonnen. Dat vind ik zelf te gek. Op het laatste album staan ook heel mooie liedjes op. Meestal val ik toch wel op wat mooie, dromerige, rustige liedjes. Daar val ik zelf meer op. In België heb je Jelle Kleimans, die ik heel erg goed vind. Glennis Grace vind ik heel goed. Ik vind eigenlijk heel veel dingen goed. Als mensen maar hun ding doet en het helemaal van binnenuit komt. Als het maar echt gemeend is wat mensen doen en dat voel je als ze zingen. En ja, dat ligt best heel breed wat ik goed vind. Ik kom er nou niet zo gauw op.